Zondagmiddag was het groot feest bij de Oelderse Spurrimuk. Het jeugdprinsenpaar mocht zich namelijk eindelijk bekendmaken. Sven Gunnerste en jeugdprinses Janne de Tweede! Wanneer ben je gevraagd? Ik rond de 23e, net voor kerst. Dus ik heb best wel een tijdje vol moeten houden. En dit te liegen, maar kwam uiteindelijk al goed. Ik werd pas de 28e gevraagd. Dus ik moet er maar een weekje. En heb je jezelf niet versproken tegen iemand? Nee, ik niet. Ja, papa en mam soms bijna bij mijn zussen, dus maar... Ja, alleen maar ouders wisten het. Dus ja. Dus het was wel heel spannend. En toen vandaag, hoe ging vandaag de dag? Was je vanmorgen al zenuwachtig toen je opstond? Ja, zeker. Maar ik wist wel, de tijd gaat heel snel voorbij. Dus die speech even doorheen zetten, maar komt wel goed. En ben een zoon van Emil en Ankie. Tja, kan je het nog erg kunnen treffen? Heb je zelf bijvoorbeeld de leus verzonnen? Ja, die heb ik wel zelf verzonnen. Ja, mijn ouders hebben wel een beetje geholpen soms, maar ja. Spurrimek en Spurrimekinnen. Eindelijk is het zover. En hoef ik mijn mond niet meer dicht te houden. Want dat is best moeilijk voor een kletskous zoals mij. En die speech, wie heeft jou daarbij geholpen? Papa heeft me soms geholpen, maar lukt me vooral ook goed. Hoe was dat om uit te komen? Hoe vond je dat? Ja, kijk blij dat ik ook niet meer geheim hoefde te houden. Dus ja, dan valt er wel wat van je schouders af. Ja, dat gewoon een beetje meer rust. Ja, nou rust. Het wordt daar wel gedaan met de rust, denk ik. Of niet? Dan gaat het programma beginnen. Weet je al een beetje wat je allemaal gaat doen? Ja, veel recepties bezoeken. En met de carnaval gewoon lekker losgaan iedere dag. Dus daar heb ik heel veel zin in. Snap ik. En jij? Heb je er ook al heel veel zin in? Ja, ik heb er heel veel zin in. Luister naar mij en mijn wieze raad. Een beetje meer kwats en 14 leven kan geen kwaad. Met jeugdprinses Janne is het nooit stil. Hossen en springen met O is wat ik wil.